Welkom bij weer een nieuwe vlog van Viasu. Ik ben afgelopen zondag teruggekomen van 5 dagen gezellig naar het Zugspiet Arena geweest. En dat was erg leuk. Was samen met een aantal vriendinnen. We hebben het heel erg naar de zin gehad. Echt super gebied, ook voor kinderen. Je kan er zo heen rijden. Het is 8 uur ongeveer, 8, 9 uur rijden. Dus je bent er zo. En de Zugspiet Arena is groot en bestaat uit de dorpen Berwang, Biegelbach, Lerwoos, Erwald. En dat was toch weer een beetje. Dat zijn een beetje de bekendste dorpen. En daar zitten ook pistes aan gelinkt. Helaas zijn al die 4 of 5 dorpen met pistes niet gelinkt aan elkaar. Dus je moet altijd wel rijden. Dus dat is wel een beetje nadelig. Maar het is wel goed te doen. Niks goed aangegeven. Dat is niet waar. Het is gewoon echt leuk om daar eventjes naartoe te gaan voor een paar dagen. Je kan ook vliegen naar Innsbruck. En dan ben je ongeveer een uurtje onderweg van het vliegveld Innsbruck naar Berwang bijvoorbeeld te komen. In Berwang zelf is het echt heel gemoedelijk. Echt heel kneuterig, typisch Oostenrijks dorpje. De après-ski is moi. Er zijn 2 barretjes schuin tegenover elkaar. Eentje is best wel klein. En die heet H2SEP. En die andere zijn we niet geweest, dus zou ik niet weten. Lermo's, daar heb je de Lamme Ente. De Lamme Eend. En die is wel erg leuk. Die zit onderaan de piste. En daar kan je eigenlijk zo parkeren. Als je bijvoorbeeld niet in Lermo's logeert. Dan kan je daar zo parkeren. En kan je zo naar de après-ski. En die is ook best wel gezellig. Dat zie je in het andere filmpje wat ik heb gemaakt. Daar heb ik een beetje een sfeerimpressie gemaakt van de 3 dagen dat we zijn geweest. Dus 3 volle dagen dat we hebben geboord en geskiet. En daar kan je ook, dan zie je ook een beetje de gebieden. En ik heb ook een filmpje gemaakt van die après-ski. Kleine sfeerimpressie. Dus deze aflevering van Viasu. Wil je zelf ook, denk je van, ik wil ook wel even nog even snel weg. Of over 2 weken of 1,5 weken, dan is het de voorjaarsvakantie. Nou, dan moeten we natuurlijk even kijken of er nog wat beschikbaar is. Maar ik zou zeker dit niet overslaan als keus om naartoe te gaan met gezin of gewoon met vrienden of als stel. Dat is voor alle drie is het goed mogelijk. En voor de beginnende skier, de gevorderde skier of mensen die alleen willen wandelen, langlaufen. Eigenlijk is het echt een heel gevarieerd gebied waarbij je alles wel een beetje kan doen. Dus ik zou zeggen, contact me, wil je wat meer weten of mail me en kijk hieronder. En dan kan je zien hoe je met mij in contact kan komen. Dag, tot de volgende keer!